Hij kwam er, hij is er en wonderschoon. De eerste van velen. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi lieve patties, welkom bij een nieuwe video. Ik ben René en Sergio die kan helaas niet bij mijn eerste optreden zijn. Maar we spelen vandaag weer voor het eerst in Loosduinen. En nog voor mijn werk ook nog. En dat doen we samen met Tafel. En ik speel met mijn oude vertrouwde pianist Ewald. En Jesse Silver die is er ook, die hebben we even de gehoorbescherming opgedaan. Dus dat wordt leuk. Het ras volgt uit. We beginnen met een aantal liedjes van Tavenu. Dan vervolgens komt René van Ginkel. Rond 1:30 zal de wethouder er zijn. En daarna in omgekeerde volgorde komt dan nog een keer René van Ginkel. En dan zingen we het bloemenlied, gecomponeerd door Leo van Dobbelsteen. Ik zeg het nu alvast, want anders ben ik het, vergeet ik het misschien zo meteen. En daarna dan komt Tavenu weer. En dan eindigen we deze kleine bijeenkomst rond 1 uur met het Loosduins volkslied. Maar ja, zeggen ze vaak. Hij zou naar mama luisteren. Laatste keer zat je nog in mijn buik. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever. In the morning, fever all through the night. Sun lights up the daytime and moon lights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Now, baby, listen, baby, don't you treat me this way. Cause I'll be back on my feet someday. I don't care if you do, cause I understand you ain't got no money and you just ain't no good. And I guess if you said so, I better pack my things and go. That's why I left the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Now let me hear you, Ewald. And the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's rich and your mama's good looking. So hush, little baby, don't you cry.
booty back. Go out and tell those silly ladies that. Now I'm just playing. I know you think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect. From the bottom to the top, my mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold in eye. Baskets hangen vol, de winkeliers van blijdschap dol. Oh, wat is ze toch weer mooi met al die bloemen. Plein en straten hangen vol, alle bijen slaan op bol. Oh, wat is ze toch weer mooi met al die bloemen. Alle mensen dansen fijn, zelfs rollators op het plein. Oh, wat is ze leven mooi. Alle vogels zingen van het dak en de bakker bakt zijn gebak. Oh, wat is het toch weer mooi met al die bloemen. Het was het idee, ik ben er al mee begon. Oh, wat hangen ze hier mooi in de zon. Oh, wat is het toch weer mooi met al die bloemen. Al die bloemen, al die bloemen. I just wanna rip your body over mine. Please tell me why you think there's a crime. Cause I've forgotten all of your love's joy. Feel like a lady and you're my lady boy. You should be stronger than me. Nou, dat was een leuk optreden. Kan niet anders zeggen. In mijn eigen Loosduinen. We hebben een paar nummertjes gedaan. Daarvoor nu heeft gespeeld. En een bloemenlied gezongen. Dat was op het nummer van André van Duin. Als de zon schijnt, heet hij geloof ik. En daar was dan een tekst op geschreven. Dus het was hartstikke leuk. Konden de mensen meezingen. Dus ik hoop dat... Zodat je zo lekker thuis komt, kunnen we genieten samen van het mooie weer. Nou, omdat René en ik allebei gewerkt hebben vandaag. Ik heb wel heel veel slijm. Maar we hebben dus lekker thuis gehad en dat was heel erg lekker. Op de Laven Middenvoort. En het was een beetje verstopt. Uiteindelijk wel gevonden. De sissende sampan. En dat was heel erg lekker. Maar ja, waarom heb je dan niet gefilmd, zul je denken? Nou, we hadden zo erg honger en Jesse had ook honger, dus die heeft even eerst gegeten. En toen was het eten een beetje koud, dus toen zijn we snel gaan eten. En toen dacht ik ineens van, nou, dat had ik misschien wel kunnen filmen. Maar, desalniettemin, wil ik ze dat even laten weten. Dus we gaan even bellen. Nou, Sampan op kunst.
Een goede avond, u spreekt met Serge Politi. Hallo? Hi, hoort u mij? Ja, ik sta er nu al. Ja. Oké. Ik wil heel eventjes, we hebben toen straks eten afgehaald. Ja? Met de baby, ik weet niet of je dat nog weet. Ja, met de baby, ja, met de ijsdier en sparrow. Ja, ja, precies. Ja. Ja, ik wil even twee dingen kwijt. Zegt u het eens. Nou, één, het was ontzettend lekker. Juist, kijk, dat hoor ik graag. En twee, we komen snel een keertje terug. Helemaal goed. Dus daar wilde ik eventjes voor bellen, want ja, er zijn heel veel mensen die vaak bellen om te zeiken of recensies plaatsen. Maar er zijn maar weinig die bellen om te laten weten dat het echt lekker was, dus bij deze. Dit is leuker en dit zijn leukere telefoontjes ja, toch? Dan normaal gesproken, ja. Ja. Dus nou, complimenten aan de chef. Ga ik zeker doorgeven. Wens ik u nog een fijne avond, werk ze. Hey, dankjewel en tot snel. Tot snel, doeg. Tot ziens. Zo kan het natuurlijk ook. Nee, dat kan niet. Het is vandaag moederdag. En ik heb bedacht. En nou, wij geven natuurlijk samen aan jullie. Aan jullie. Aan ons. Aan ons. En ik geef dan weer aan mijn... Mama. Nee, mama mag ik niet zeggen. Nee. Alsjeblieft niet. Maar ja, jullie gaan eventjes lekker behandeld worden. En eventjes lekker relaxen in de ontspanningsstoel van... Salon Wink van Nienke. Lekker. Dus daarom zijn we hier. Leuk hè? Wat nou? Kijk. Het is gaarne. Hey, dat is een leuk cadeautje, hè? Weet al wel eens. I know. Maar waar zit hij nou in? Ja, dat is een verrassing. Prachtig, hè? Ja. Ja, mooi, hè? Mooi. Zo mooi, mijn kleinzoon. Ja, we dachten zilver, maar het moet wel een beetje even iets... Mooi, hè? Ja. Dank je wel, schatje. Alsjeblieft. Dank je wel. Hij was hier, denk ik, een... Nou, nog geen twee weken. Nee, nog geen twee weken. Het is wel weer veranderd, hè? Zo, hè? Ja, je herkent hem nog wel, maar hij is toch alweer... Zo, hij is echt gegroeid, nou weer. Wilt u de zaal verlaten, alsjeblieft? Oké. Okay. Loopt ie? Oké. Boom! Bam! Moeder! Dag! Schaterlach! Naar voren! Rijmwoorden! Het eerste moment dat ik je zag, voelde ik een pijnscheut in mijn bil. Hij had raak geschoten. Cupido, kill! Een tinteling en een gevoelsmatige eeuwigheid later, een verlovingsring. Een baby, oké, doen we het toch gewoon. Hij kwam er, hij is er en wonderschoon. De eerste van velen, een dag voor jou, mama van het heden, papa oud.
Ik denk even een... Nou, gesproken woord, toch? Ja. Ik denk, hij gaat lang keer op zijn knieën. Het leek ook een beetje op. Hoe heet die gozer nou? Ja, die film toch? Nee. Wat dan? Hij zegt een beetje... Ja, voor George. Eerst van, een van de vele. En toen begreep ik dat hij moederdagen bedoelde. Maar ik dacht dat hij in eerste instantie kinderen bedoelde. Ja, ja. Nou, in de even dacht ik van... René kan zeggen dat ze... Ongelukkig zwanger. Zoiets. Hallo, even. Ik kwam al denken van, oh, wat snel. Zat ik al van, oh. Nou, denk ik niet hoor. Denk niet dat ze zo... Nee, nee. Was, en lef heb je ook weer, hè? Nee, hij gaat het. Oh, Sjors. Je hebt een Sjors. Ik zou dan hier op een Sjors. Wat nou toch? Wat gaan we ermee doen, hoor? Thuis. Ja. Was je eerste moederdag, schatje? Was hem. Nooit meer een eerste moederdag. Nee, niet een allereerste. Nee. Ben ik dit? Komt het licht. Dankjewel. Voor de behandeling, poppie. Alsjeblieft. En nu gaan we lekker slapen. Dus, vond je dit een leuke vlog? Daar heb je hem ook. Even abonneren, belletje aanzetten. Tingeling. Tingelingeling. En dan zien we bij de volgende vlog. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, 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 ciao.